De banengroei in Zeeland valt bijna stil en het ziet er niet naar uit dat dat snel weer aantrekt. Als er al banen bijkomen, dan is dat doordat ouderen stoppen met werken. En verder in deze uitzending. Is deze schuur onnodig gesloopt? En 24 uur surfen, waar begin je aan? Goedenavond. De Zeeuwse arbeidsmarkt groeit de komende jaren nauwelijks nog. Het aantal banen neemt maar een klein beetje toe of kan zelfs licht dalen. Blijkt uit de prognose van het UWV tot en met 2028. Die toename is met name in de ICT, in de specialistische zakelijke dienstverlening. En dan moet je denken aan marketingbureaus, adviesbureaus, notariskantoren. In de zorg zal er een grote groei optreden. De zorgvraag neemt toe, we worden allemaal ouder en dan hebben we behoefte aan meer zorg. Van de andere kant zal het aantal banen in de industrie afnemen. Ook in het onderwijs verwachten we een afname van de werkgelegenheid en ook in de detailhandel. We verwachten dat het aantal banen ongeveer met zo'n 1300 zal toenemen tussen nu en 2028. Er zit echter een addertje onder het gras. Er is spanning in het Midden-Oosten. Als die energieprijzen zo hoog blijven de komende jaren, dan zou die toename van de werkgelegenheid wel eens een keer kunnen uitmonden in een lichte krimp van de werkgelegenheid. Hoewel er dus weinig banen bijkomen, blijft het moeilijk om personeel te vinden. En dat heeft vooral te maken met de vergrijzing. Als we kijken in de provincie Zeeland en we kijken naar de mensen tussen 60 en de pensioengerechtigde leeftijd, 67 jaar, dat zijn dat er 20.000. 20.000 mensen die dus de arbeidsmarkt gaan verlaten en die vervangen moeten worden door onder andere door jongeren. 20.000 mensen en dat is een hoog getal, dat hebben we de afgelopen jaren niet meegemaakt. Dus alle hens aan dek om te kijken hoe we aan mensen komen die als werknemer kunnen beginnen. Gezien het feit dat we weinig jongeren hebben. In de studio aangeschoven collega Erik Hollem. Ja, Erik, de arbeidsmarkt stagneert dus de komende jaren. Wat valt er nou nog meer op? Nou, wat nog meer opvalt is dat het aantal ZZP'ers in Zeeland de komende jaren daalt. En dat heeft alles te maken met de Belastingdienst. Die gaat namelijk strenger controleren op die schijnzelfstandigheid. Waardoor werkgevers eerder geneigd zijn om iemand in dienst te nemen dan om een ZZP'er in te huren. En vooral de sectoren zorg en dienstverlening, die gaan dat de komende jaren wel merken. En zijn er nou nog meer sectoren die het moeilijk krijgen? De industrie, kijk maar naar Dow. Vorige week werd bekend, meer dan 600 mensen verliezen hun baan. En hoe komt dat nou? Ja, de hoge energieprijzen en dan ook nog eens de concurrentie met andere landen, zoals bijvoorbeeld China. Maar er zijn ook mogelijkheden. Bijvoorbeeld de gespecialiseerde dienstverlening en de ICT-sector, die hebben kansen. En dat heeft voornamelijk natuurlijk allemaal te maken met de opkomst van de kunstmatige intelligentie de afgelopen jaren. Dus wat is de opdracht voor Zeeland de komende jaren? Nou ja, volgens het UWV moet er veel meer ingezet worden op blijven leren. Werknemers moeten de kans krijgen om zich om te scholen. Werkgevers moeten daarnaast veel meer investeren op hun werknemers, in plaats van dat ze pas op zoek gaan naar vervanging wanneer er een tekort is. En er moet veel meer samengewerkt gaan worden tussen bedrijven, scholen, het UWV en werkgevers. En dat kan bijvoorbeeld via het werkcentrum Zeeland, waar mensen veel sneller hulp krijgen bij bijvoorbeeld loopbaanvragen. Dankjewel, Erik. 2 politieacties in Oosterland vanmorgen. Op de N59 werd een auto klemgereden. 2 mannen werden gecontroleerd. En een kleine 2 uur daarvoor werd een inval gedaan in een woning in de Margrietstraat. In het huis werden sigaretten, vapes en een grote hoeveelheid kleding gevonden. Vermoedelijk nepmerkkleding. Beide acties hebben met elkaar te maken, zegt de politie. Er zijn geen mensen gearresteerd. Er is een panel samengesteld van 1100 mensen die mogen meepraten over de maatregelen rond de reparatie van de tunnelscheur. Volgend jaar gaat de oostbuis van de Westerschelde-tunnel 4 maanden dicht. Gebleken is dat mensen zich vooral zorgen maken over de extra reistijd. Die, vrezen velen, verdubbelt of zelfs verdrievoudigt. De afsluiting van de tunnel via blokrijden gaat niet meer aangepast worden. Het panel zal wel regelmatig ondervraagd worden om de reacties te peilen. Een beeldbepalende vlasschuur aan de rand van Drijschor is mogelijk voor niets gesloopt.
Volgens bewoners en erfgoedvereniging Heemschut. In het dorp groeit de woede richting de eigenaar van de grond en richting de gemeente Schouwen-Duiveland, die de vergunning voor de sloop verleende. Dit was de historische vlasschuur in Drijschor. En dit is het nu, het gat van Drijschor. Wat is hier gebeurd? 2 jaar geleden werden er zo'n 500 handtekeningen overhandigd aan wethouder Jacqueline van Burg. De ondertekenaars zijn tegen de sloop van de schuur die voor het dorp zo beeldbepalend is. De eigenaar van de schuur wil het slopen en er een huis bouwen. De gemeenteraad is eerst kritisch, met een vurig pleidooi door de zoon van de eigenaar van de schuur. En hij zegt dat hij op het dorp wil blijven wonen, is de gemeenteraad om. Er is nu eenmaal behoefte aan woningbouw, zo wordt beredeneerd. Maar wat blijkt? De schuur is nu gesloopt, de grond staat te koop en de zoon woont niet in Drijschor, maar in Nieuwe Tongen. Ja, dat is bizar. En ik denk gewoon dat er van tevoren al gewoon beklonken was. Ja, als daar een motief achter zit om er beter van te worden, dan vind ik dat een schandaal. Nou, daar heeft de gemeente natuurlijk ook een bijdrage aan geleverd door dit toe te staan. En niet het verhaal van het dorp zelf hoog houden. De historie en de cultuur van het vlas en van de vlasschuur. Maar voelt u zich nou niet, ja, als het ware bedonderd? Ja, dat is wel heel zachtjes uitgedrukt hoor. Ja. Ja, is dat nog zachtjes? Ja, ja, echt. Echt door de gemeente gewoon gigantisch voor het schut gezet. De grond was namelijk met de schuur uit 1881 erop eigenlijk niet veel waard. Want er zat geen woonbestemming op de grond. Maar met de sloop van de schuur en toestemming van de gemeente is er nu een bouwkavel geworden voor een woning. Hiermee is in 1 klap ruim €100.000 verdiend. Ik heb er best wel pijn in mijn buik van gehad ook gewoon, weet je hoe dat gegaan is gewoon. Ja, dat betreur ik buitengewoon en dat is omdat Heemschut zich zeer heeft ingezet voor het behoud van die schuur. Hij is karakteristiek voor Drijschor als dorp, prachtig dorp, beschermd gezicht en de vlascultuur is een wezenlijk onderdeel, dus een groot gemis voor Drijschor. En dan kom je langs een zwarte schuur waar het dorp bekend om is, zwarte schuren en vlascultuur. En dat is gewoon allemaal weg door dit. En ja, waar gaat het dan om? Waarschijnlijk alleen maar om geld. De eigenaar van de schuur laat weten dat er waarschijnlijk niks aan de schuur zal verdienen of zelfs verlies leidt. Want de kosten voor de architect, door alle protesten en onderzoeken, naar bijvoorbeeld vleermuizen, hebben hem vele tienduizenden euro's gekost. Wethouder Jacqueline van Burg van de gemeente Schouwen-Duiveland laat in een reactie weten dat de juiste procedures zijn doorlopen door haar ambtenaren. En dat er alsnog een jong stel uit Schouwen-Duiveland kan gaan wonen. 24 uur lang windsurfen. Dus een dag en een nacht lang op het water zonder te stoppen. Op het Grevelingenmeer is surfer Bob uit Zeist begonnen aan die bizarre uitdaging. Tenminste, verslaggever Katie van Essen, is hij inmiddels onderweg. We staan al de hele middag op de Brouwersdam te wachten totdat Bob eindelijk het water opgaat. Maar dat is hij nog niet. Ik werd net, as we speak, aan mijn jasje getrokken en zeggen ze dat hij tussen 5:30 en 6 eindelijk gaat vertrekken. Want hij gaat een wereldrecord proberen te verbreken van 630 kilometer. Die hier in 2012 ook op het Grevelingenmeer ooit is neergezet. En toen ik hem vanmiddag sprak was hij nog relatief enthousiast. Ik stap straks mijn windsurfboard op en dan stap ik er de komende 24 uur niet meer vanaf. Het is niet zijn eerste stunt. 1,5 jaar geleden surfde Van der Burgt al van Nederland naar Engeland en weer terug. Engeland was 18 uur en 400 kilometer. Dit gaat 24 uur zijn en minimaal is het doel het dubbele aantal kilometers. Dus dan kom je op 800 kilometer uit. Dus het was een soort van logische stap 2 voor mij om er een schepje bovenop te doen. Ja, en waarom is hij dan nog altijd niet vertrokken, Katie? Ja, door het weer was het gewoon ontzettend spannend. Tot 9 uur is het code geel in Zeeland. En dat maakt de komende 24 uur al een stuk uitdagender. En ja, heeft het ook allemaal toch iets opgeschoven. Ja, en het is toch allemaal niet voor niets, hè? Want het draait niet alleen om een wereldrecord, toch? Nee, uiteindelijk doet Bob het allemaal voor het goede doel. Spieren voor spieren, daar haalt hij ook geld voor op. Mensen kunnen ook nog steeds doneren. En ja, daarom gaat hij uiteindelijk 24 uur hier windsurfen. En hij vertelde mij vanmiddag dat dat allemaal voor het goede doel een stuk belangrijker is dan dat uiteindelijke wereldrecord. We gaan het zien. Dankjewel, Katie.
Enkele buien vandaag, maar ook wel veel zon tussendoor. En als je een beetje uit de wind zat, dan zat je best wel goed op een terrasje of in de tuin. Het werd 16 tot 18 graden. Ja, inmiddels zitten we dus midden in code geel voor onweer. En het blijft ook de komende dagen wisselvallig. Met buien en regelmatig een stevige wind. Pas vanaf het weekend wordt het ietsje beter, zegt althans weerman John Havinga. Straks hoor je meer van hem. Zeeland Nu zit erop. Een hele fijne avond.